Ja, daar zijn we weer. We zijn weer op pad voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge zijn we vandaag in Maastricht. En we spreken met Gert Wenink en Vivian Eusen van Servatius. Servatius is een volkshuisvester. Dat wil zoveel zeggen dat wij mensen een woning verzorgen. En onze primaire doelgroep zijn mensen met een krappe portemonnee. Kijk eens aan. Maar behalve een woning willen we ze ook een thuis geven. En dat doen we samen met de mensen eigenlijk zelf. Je thuis maakt je zelf. Dat is een beetje onze filosofie. Waarom doen jullie eigenlijk mee aan deze challenge? Ja, wij zijn natuurlijk niet een bedrijf als Google die innoveren nodig hebben om te overleven. Maar we hebben wel de filosofie dat we het elke dag een beetje beter willen doen. Elke dag een beetje beter voor onze huurders. Ja, wij hopen dat we door studenten met nieuwe, frisse ideeën in aanraking komen. En daardoor ook uitgedaagd worden om te innoveren. Zijn jullie daar nu, voor de challenge, we gaan er nu aan beginnen, maar zijn jullie daar nu al mee bezig? Kunt u daar eens een voorbeeld van wat jullie het afgelopen jaar veranderd hebben of aangepast hebben? Nou, bijvoorbeeld een hele belangrijke is samenwerking. Dat is ook een deel van onze filosofie. We werken samen met ouderenhuisvesting en Vida bijvoorbeeld. En die moeten in de weekenden ook in onze woningen kunnen. Nou, heel gesleept met sleutels, trouwens ook voor onze eigen mensen. En waar wij nu naar kijken is bijvoorbeeld het digitaal ontsluiten van woningen. Okay. Dat je dat met je telefoon kan doen, kan de bewoner toegang verschaffen of niet. En dat is natuurlijk ontzettend praktisch, dat je niet meer sleutels hoeft over te dragen als er per ongeluk iemand ziek is of hoe dan ook. Een voorbeeld van een productinnovatie is dat wij slimme spiegels willen gaan toepassen beneden in onze woongebouwen. Waar we dus nu van die prikborden hebben hangen met briefjes erop. Willen we naar een interactieve manier van communiceren met onze bewoners gaan, waarop ze direct contact kunnen zoeken met Servatius als er iets in hun woning niet goed is. Tot slot, wat zou u als tip willen meegeven aan de studenten? Ik denk dat je een goed businessplan moet hebben. Innovatie is geen doel op zich. Het is 1, het moet handzaam zijn voor onze huurders. En 2, het moet ook economisch draagbaar zijn. Eigenlijk wil je gewoon ervoor zorgen dat je elke dag 1% beter bent dan de dag ervoor. Dan ben je binnen 70 dagen 2 keer zo goed.